kwanyele batho ba bago go greile mmereko. Finally found the job. Hello Noah. Goeiedag. Good morning. Ja. Kijk eens zo, nee. Ik heb nou je papierwerk veel gebracht. Zo vandaag moet je zeker maken, alles is zomaar klaar, nee. En ik wil je moet tijd morgen, ons dit nodig vanmorgen, nee. Alsjeblieft, toe. With all due respect, ma'am, I didn't hear you. You didn't understand. Can you rewind? Okay. Kijk, lasane so die papere, nee, for to die. You must schrijven, klaar. Schrijven. Ja, maar schrijven, nee, voor moro. Kausane. Ja, kasai, voor moro, nee. You must, ja. So I need it for moro. Kore ke je pampiri ke se scrap ya to nyaka kausane. Maar nou verstaan ik jullie mis hoe voor kausani. Sorry? Jij moet nou, je must werken. Overreka. Jij moet pen. Ja. En dan nou voor Kausane, yes. Ja, je moet niet tijd morsi. Yeah. I promise I will deliver. Yes, I know this. You need this at the scrapyard by tomorrow. I will take it to the scrapyard and you will get it early in the morning. Yes. Not scrapyard. Ma'am, can you please talk my language? Please, bulela language na ke lapile le nna ke motho. Ntse o e bulela le nna ke eto. Yes. My language is spell, please. Papir.